ben hier dichtbij, maar ik heb geen idee hoe dat ding daar komt. In Oudwoud is ineens een zebrapaard opdoken. Vermoedelijk is het in de nacht van vreed op sneeuw makken, maar waar het dien had, is een groot mysterie. Ik ga niet zo. Ik hield direct met een vrouw hoer. Die zei, nou, die wil wel wat lawaai boeten door. Maar ja, dat gebeurt hier wel eens vaker. Van de week reden we hier naar Oudwoud heen en dan zei ze mevrouw van, hé, wat is dit? Een zebrapaard in Oudwoud. En nou, ik dacht van, ja, dit is natuurlijk een hele mooie ludieke actie. Want het jou wel een signaal van, wat hier speelt. Van, een stukje veiligheid hier. Vooral op voorwij. Want de Fjawai is een dik waar trieten rieden worden maat, maar dat gebeurt lang net al hier. Wat ik me voorstellen kan, is dat ik gewoon hier dat zebrapaard der lijn ha, omdat hier ze allemachtig het rieden wordt. Dus ik denk dat het daar wat meer te steken had. Ja, dus zo ben op zich, ik word blij dat het er nou leidt. Ik denk dat het heel mooi is dat je een zebrapaard komt, ja. Ik kan tenminste rustig oersteken. Het leeft hier dus in deze regio, van dat er wat gebeuren moet, een stukje oergong. Dus ja, en als mensen iets houden, maar het zal er wel iets onjaken. En ik denk dat dit wel een mooi moment is, want het is toch wel blikken. Nou ja, hier ben je nog even. Dus ja, het is een goed teken. Van als er iets speelt, maar je het al toonbaar of kenbaar maakt. Van dit leeft in onze regio. Maar of dit zelfmaker zebrapaard effect hebben zal, daar zijn de meningen over verdeeld. Betwijfel ik zeer. Er zullen wel orenmaatregelen komen moeten om dat te keren. Dat denk ik wel. Dus ik denk dat er ook wel meer wat boerendel zet dat er een zebrapaard is. Toen ik al de eerste keer de aan hoorde ik gewoon de rekening maken van wat is dit er net aan. En zeker als het voor het eerst der leidt, want het valt op. Dus ja, ik denk dat het korte periode wel even helpen zullen. De gemeente had inmiddels wetten laten dat ze het paard al constateerd hingen, maar dat bekladden van de wei net taastien is. Het paard zal in kwarten dus verwijderd worden.